Venraaise DJ's openen Stereo Sunday. Wijkcentrum Den Hoender viert 40 jaar. Het is vandaag 1 juli, dit is het Pelemaasjournaal. In de Engelse Tuin in Venray werd zondag een voorleeslunch gehouden. Op uitnodiging van Stichting Engelse Tuin droegen leden van de schrijfkring Literair Café Venray gedichten en verhalen voor. Het was voor het eerst sinds de opening van de Engelse Tuin in 2013 dat deze twee Venrayse culturele organisaties op deze manier samenwerkten. 8 amateurdichters en schrijvers uit de regio lazen gedichten en verhalen voor. Sommige gedichten waren speciaal afgestemd op de beelden die in de Engelse Tuin te zien zijn. De tuin was vroeger een onderdeel van het kloostercomplex Jeruzalem, gesticht door de zusters Ursuline. Hierin exposeren kunstenaars hun beelden en installaties. Ze zijn nog maar net samen bezig, maar staan nu al op een groot festival. De 16-jarige Tim Albers en Joes van Dongen openen als DJ-duo Xenadon aanstaande zondag het dancefestival Stereo Sunday. Tim en Joes zijn samen nog maar zo'n 3 maanden bezig met het maken van housemuziek. Tim begon ongeveer een jaar geleden met het maken van elektronische muziek en een paar maanden geleden ging hij samen met Joes aan de slag. De twee Venrayse jongens maakten in een nacht een mix en stuurden die op als inzending voor de DJ-contest van Stereo Sunday. Tot hun grote verbazing gingen ze door naar de volgende ronde en wonnen ze uiteindelijk de contest. Voor de Venrayse DJ's is het allemaal nog een beetje onwerkelijk. Ja, dus eigenlijk, we kunnen het nog niet echt realiseren en zo. Nee. Het gaat er nog niet echt in. Ook zeker omdat de eerste optreden is van alles wat je wil gaan doen. En dan is dat gelijk Stereo Sunday. Als duo met de naam Xenadon openen zij zondagmiddag de mainstage van het festival. Het evenement trekt jaarlijks zo'n 25.000 bezoekers. Ter voorbereiding repeteren de nieuwe DJ's de set die ze zondag gaan spelen. Tim en Joes zijn nog niet zenuwachtig. Ze kijken vooral erg uit naar hun allereerste optreden. Nou, ik hoop een boel mensen en een goede sfeer. Niet dat iedereen stil staat te kijken. Dat het gewoon echt een beetje losgaat. Dat wij niet met z'n tweeën daar staan, zeg maar. Dat vind ik wel belangrijk. En natuurlijk plezier erin hebben. Maar dat komt wel goed. De Venraynaren maken de muziek echt helemaal samen. En dat is bijzonder, want er zijn niet heel erg veel DJ-duo's. Toch levert de samenwerking tussen Tim en Joes bijna nooit discussies op. We kunnen hier een writer misschien ondergooien. Ja, als hij met veel reverb kan. Ik heb er eigenlijk nog nooit last van gehad, behalve hadden we 1 keer een intro. En dat vond hij vond het super vet klinken en ik werd er echt helemaal down van. En toen hebben we het toch maar aangepast. Toen hebben we iets gepakt dat er tussenin zat. En uiteindelijk klonk het toen wel beter. Stereo Sunday is op dit moment het eerste, maar ook het enige optreden wat op de planning van Xenadon staat. De 2 nieuwe DJ's hopen hierna meer te kunnen gaan draaien en wie weet hier later ook hun baan van te kunnen maken. Ja, als het kan natuurlijk, want van je hobby je werk maken, dat wil iedereen natuurlijk. En daar werken we ook naartoe eigenlijk, proberen we wel. Het optreden van Tim en Joes start op zondag om 12 uur 's middags. Het festival is gratis te bezoeken en vindt plaats in het Juliana Park in Venlo. KC Venray hield zondag de jaarlijkse Jonge Hondendag in Oerlo. De Outdoordag is vooral bedoeld om jonge honden en hun baasjes ervaring op te laten doen voor tentoonstellingen. Nieuw aan deze dag was dat er ook een veteranenkeuring werd gehouden. Dit hield in dat ook honden ouder dan 8 jaar konden worden ingeschreven. De hondenkeuring vond plaats in 3 ringen. Iedere hond kwam minimaal 2 keer in de ring om beoordeeld te worden door een team van 2 professionele hondenkeurmeesters. In de eerste ronde werd een keurverslag gemaakt en tijdens het lopen van een driehoek werd gekeken naar het gangwerk van de hond, maar ook het gebit, hoekingen en verhoudingen werden beoordeeld. Na de verschillende keuringen werd de winnaar in iedere leeftijdscategorie bekendgemaakt. Het was afgelopen zaterdag feest rondom wijkcentrum Den Hoender. Het wijkcentrum vierde hun 40-jarig bestaan. Daarnaast werd ook gevierd dat de wijkraad zich al 10 jaar inzet. Het was het eerste wijkcentrum van Venray, de Gele Barak. Zo werd het voormalig noodlokaal van de vroegere LTS in de volksmond genoemd. Heel wat veertigers van nu hebben er vele uren doorgebracht met jeugdclub De Zwervers
discoavonden en carnaval den Dissel niet te vergeten. Dit alles kon alleen dankzij de vele uren van vrijwilligers. Vele mensen hebben zich ingezet de afgelopen 40 jaar. Toch is het gebouw in 1984 gesloten geweest. Er was geen bestuur en beheerder. Dat was jammer genoeg. Hadden we toen niet genoeg ondersteuning om het gebouw open te houden. En is het dichtgegaan. En met bemoeienis van de gemeente hebben ze weer het open met een nieuw bestuur. De gemeente heeft meegeholpen bestuursleden zoeken. En tot heden toe draait het nog steeds goed. Maar alleen op dit moment draait het goed. Maar we willen voor de toekomst toch wat jongere mensen graag erin. Dat het behouden blijft hier voor de wijk. Want dat is toch wel heel belangrijk. Tot op heden wordt het gebouw door diverse clubs, verenigingen en organisaties gebruikt. Denk hierbij bijvoorbeeld aan koersbal, schule, handwerken, volksdansen, bridgen, vergaderingen en bijeenkomsten. Dat wordt gedraaid door vrijwilligers. Is moeilijk aan vrijwilligers te komen? Nou, heel veel mensen aanspreken, proberen om het zo klaar te krijgen. Plus we hebben deze dag eigenlijk georganiseerd ook om mensen kennis te laten maken. En proberen zo wat jeugd en jongeren binnen te krijgen. Om ze er ook warm voor te krijgen dat er toch iets is in de wijk. Dat is onze grootste opzet. De wijkraad heeft zich afgelopen 10 jaar ingezet voor de leefbaarheid in de wijk. Denk hierbij aan veiligheid, speelvoorzieningen en verlichting. Het wijkcentrum en de wijkraad brengen sinds afgelopen jaar gezamenlijk het nieuws in een 2-maandelijks wijkblad uit. Nou, laat ik zeggen, in het begin was er een zogenaamd hoenderblaadje. Dat waren 4 bladzijden waarin met name het programma van de hoender stond. Toen hebben we als wijkraad gezegd, we willen de mensen meer betrekken met wat er in de wijk te doen is. Want er zijn ook nog wat andere activiteiten in de wijk. En toen zijn we samengezeten en toen hebben wijkraad en wijkcentrum hebben samen sinds september vorig jaar een wijkblad uit. Daar kunnen mensen dus lezen wat er in de hoender plaatsvindt. Maar ook wat er in Sint-Joriskwartier bezig is. Wat in het Schuttersveld bezig is. Dus gewoon alle activiteiten die er in de wijk zijn, op meerdere plaatsen kunnen mensen daar lezen. En niet belangrijk, en ook niet onbelangrijk, belangrijke telefoonnummers natuurlijk. Om 40 jaar Den Hoender en 10 jaar Wijkraad Noordwest te vieren, was er op zaterdag een feestelijk programma opgesteld. Buiten de kinderactiviteiten en de muziek kon men in het wijkcentrum een foto- en filmtentoonstelling bekijken. Hierin kon men zelf zien welke veranderingen de wijk in de afgelopen 40 jaren heeft ondergaan. De toekomst, dat wordt moeilijker natuurlijk. Als er geen nieuwe aanwas komt, dan wordt het gewoon moeilijk. Dan krijgen we toch een probleem. Want de mensen die in het bestuur zitten, worden steeds ouder. En ook de vrijwilligers vooral. Want ja, achter een bar staan kun je dus als je 80 of 85 misschien nog wel even doen. Maar niet hele dagen of een hele middag. En zodoende zoeken we echt iets voor wat jongeren graag. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. En deze uitzending wordt herhaald tot en met woensdag 6 uur 's avonds. Donderdag is er weer een nieuwsjournaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is het onbewolkt en het koelt af naar zo'n 8 graden. Morgen wordt het mooi zomerweer. Het is vrij zonnig en het wordt aangenaam warm. In de namiddag wordt het maximaal 23 graden. Dankjewel voor het kijken en heel graag tot donderdag.